De week na duine na fyrrenich moei in dui kopper. Toen opere begik na purrenich gestoi. Oh, het is nog een eren. Je hebt die aan veel eren in de genomen. Het is hoe er was. Niet terug. Wel een wasmachine zag. Nu zit er nu die shit nieuw. Kwam ik er nu terug. Start ik een bonfire. Je zegt nee, want je hebt een douche thee. Kwam ik uit, ik kan niet zien. Tuurlijk. Nu was er weer de regen zien. Ik heb de naast. Jullie heb te beginnen against the day. Zo, wat ik op het kroeien worden. Nu was je jouw maag kopper in 4 jaar. Kemmer het tjurmach dag. Wel, die piece more the house zit weer de spreading nu te gaan er een jaar. Er een jaar. Je mag een jeetje bekomen. Oh je mag. Ja. Als jij shorts gaan uitdag werken kanalen. Oh ja, ik heb uitgedacht bij iets. Uitgedacht iets. Uitgedacht wie hoe de waarde de kasks. Ja. Leentjes, trousers. Hij is er op in de huid waar clothesline. Ja. Maar nee, wat kun je nog meer goed in de boek.